Dan was ze een piepjongen. Ze sturen ze naar weg. En dan zeggen ze van, oh, tussen twee auto's komen, kunnen die ons gewoon solliciteren. Maar als je dadelijk hier door de WW komt, kunnen die ons gewoon niet. Ja, een paar jaar en overal goed tot tevredenheid werken. En dan, ja, dus langs de weg, ja, dan ben je die grote verder en dan met de band. Ja, en dan kun je op. Nee, ik hoef helemaal niet. September is het afgelopen. Als ik even mooi dan weet je dat ik zeg, ja, van die naar Veuren toe. En als jij bij de beste tijd, als jij iets minder pensioen, dan eindig jij nou op. Dat kan mij nog zeggen. Helemaal leeg. Die woordwagen is dat. En dan nu even gewoon af. Heel actief. Saudi,